In zwembad De Rolpeel in Warkum is Joet voor de eerste keer een cursus wegzwemmen houden. 24 benen leren wat ze dwaamatten als ze terug het ijszakje en in een wek bedarjen. Net in een zwembroek, maar in de complete winteruitrusting. Een lange broek, skun, een lang shirt en een jas. Nou, dan moest proberen uit een wak te komen. Ze doen het nooit als in het wetter vast bij het ijs. En dat door ze proberen ze nooit te doen. En dan gaan we dat trainen. Soort van. En hoe gaat dat bij jou? Nou, het is vooral zwier. Vooral met een grote winterjas. Dus. En dat neemt heel veel wetter op. Dus dat is heel zwier. Nou, we wennen met wetter. Dus ik vind het wel belangrijk dat ze dan weten wat ze dwam moet. Ongeveer. Want ik denk, hier is natuurlijk lekker warm wetter. Maar dat ze wel even veelt van, zo zwier is het dus eigenlijk. Een cursus wegzwemmen liek het dus een mooie bijdrage aan de veiligheid van de BN. Maar de uitnodige doeker van de brandwacht is kritisch. Want zwemmen in een wek, dat kan helemaal net. De term wakzwemmen vind ik niet een goede keuze. Het is, in een wak is niet te zwemmen. Dat wordt overleven in een wak. Maar lig je onder het ijs of is je hoofd onder water geweest, dan is de overlevingskans nemen behoorlijk af. Ja, verkeer je de BN net een illusie dan ook? Nee, dat denk ik niet. Nee, ze merken toch echt wel van, dat het toch echt wel zwier is om iets van zo'n zandbak al te klimmen. En ik zal ze straks aanspreken dat het is geen speeltje. Hè? We moeten het echt serieus nemen. En dan hoop ik dat ze er wat mee doen. Denk je, als het nou tot die zakjes zoest, kist er dan echt uitkomen? Dat weet ik net echt. Ik denk het van net, want dan is het heel erg koud. Want het wetter is heel erg koud. De Rolpeel wil de cursus wegzwemmen skielk vaker dwaan.